Dag 24. Ik wist het ongewisse liever van de lijn, zonder dat ik kwaad hoef te kijken naar hoe dat we zijn. Waarschijnlijk ligt het niet aan onze omgeving, waarschijnlijk ligt het gewoon aan ons intern brein. Er is menselijkheid, ook al is het ingewikkeld telkens ik kijk en vergelijk wat er te vergelijken valt. Waarom vergelijk ik u met mij? Waarschijnlijk kijk ik naar reflecties. De intentie is er, maar toch zijn we niet zo goed voorbereid. Toch lijken we allemaal op extensief geheugen dat aan zichzelf lijkt te leiden. Blijkbaar zijn we lijken. Een lijkwagen moet ik niet gaan bellen zonder dat ik geen belwaarden op mijn gsm heb staan. Blijkbaar, maar ja, zo gaat het tegenwoordig in deze tegendraadse maatschappij, waar de slaaf bij de baas gaat om zijn geld vragen zonder dat die baas zelf met de slaaf praat. Zo, ergens het aangenaam. Ergens toch aangenaam. Fuck, als ik nog langer blijf hangen in die gedachtegangen, dan maak ik mezelf al van kant. Ja, laten we losgaan. Laten we het ongewisse wissen. Laten we rondgaan. Ik laat Donnie wel voor mij nu beslissen. Wist het ongewisse, niet missen of niet stressen. Iedereen voelt zich wel eens klein door een misselijke verhissing. Of is het een verkeerde beslissing? Ik weet het zelf niet meer en toch sta ik hier weer. Al veel te lang wakker, maar we staan nog altijd recht wakker op de koffie. Is het espresso of wiener melange? Een shout-out naar opgezwollen, wow, doen we die ding. En die, pak het over alsjeblieft. Yo, ik pak het over alsjeblieft. Laat me nu zien hoe naïef dat de wereld zich verdiept in verdriet. Bommen en volonté, voulez-vous coucher avec moi? Je sois avec la soirée. Maar zonder een feestje gaat het niet. Misschien ligt het aan de drank, misschien toch lekker niet. Misschien ligt het aan de koffie, misschien ligt het aan de tea. Zijn mind state, alsof hij zit op ecstasy. Nah man, ik pak geen drugs, dat is niet voor mij. Weggelegd, ik leg de lei weg en wegkijk ik nooit als ik kijk naar hoe slecht we zijn voorbereid op wat dat Nostradamus ons zei. Misschien zijn we de danshal voorbij en is de duivelsdans nog langer niet voorbereid. En is de duivel misschien Gabriel? Uiteindelijk waren er reuzen op deze interplanetaire planeet. Maar weet jij daar iets van? Nee, waarschijnlijk is het u nooit aangeleerd. Ik heb bestudeerd en heb geleerd dat het verleden meer teweeg heeft gebracht dan dit heden. Alles leidt tot één punt, het verleden is het heden, maar die lijn is dun. Als je kijkt hoe dat geschiedenis zich constant herhaalt, dan weet ik dat de toekomst niet zo fun lijkt te zijn. Maar dat is een mindstate die je betwist. Beslist heb ik mijn beslissing gemist en wist ik die dingen met het ongewisse. En ik ben slechts ik, een slechte schets op een slechtere schim. Misschien is duisternis hetgeen in het licht wat mij zo aanspreekt. Misschien is het ook maar het niks. Maar niks is alles als je alles betwist. Hoe paradoxaal het mag klinken, ik mis niks. Dus ik wist het ongewisse. Samen met Donnie de freestyles te verkwisten. 365 dagen lang. Half aangebrand als een frangipan die te lang in de oven zat. Deze lijn sloeg op niks, maar dat is dus de toverkracht. Woordenschat, de kunst emotie. Poëzie en notie. Ja. 365 dagen, ik weet. Er is nog niemand echt van deze planeet geweest. 365 dagen, ik leef. Dat kunt je zien aan de mindstate. En al betwist ik mijn innerlijke zinnen en voel ik mij alsof dat ik nog steeds een kindje ben en dat blijft in een hoekje geduwd door de maatschappij. Toch vecht ik terug in een volle strijd. En laat ik tranen, dan hoef ik mij niet in de waan te laten. En ben ik de waanzin al langer voorbij. Waanzinnige woorden maken mijn zinnige oorden gewoon zinniger als ik mijn zinnen verspreid. Shit, misschien ben ik blij, misschien ook niet. Ik zeg wat ik wil zien, maar ik zie niks. Dus blijven mijn onzinnige zinnen liever in het ongewisse en wist ik en druk ik delete.